ben Sander, 23 jaar. Ik ben chauffeur op de Howitzer. Ik ben Rick, ik ben 26 jaar. Corporaal, plaatsvanger op het stuk. Ik ben Laurens, ik ben kardinier 2. Ik ben 21 jaar en ben munitiewerker op de Panzerhowitzer. Ik ben Wouter, 21 jaar. Ik ben ook munitiewerker, net zoals Laurens. Ik ben Bob, 22 jaar. Groepscommandant eigenlijk van de Bravo 2. En daarnaast ben ik instructiecommandant op de Panzerhowitzer. Sander! Hier, Sander over. Ja. Trek je WSP maar uit. Wat een Nee. Ja, wil ik wel. Trek je tas om je af. Ja, ik zit te wachten tot hij daar een keer klaar is, want hij zou mooi open. Ik kan je ook wel lopen. Nee. Ik heb nu al zweet. Nou weet dit is de reden dat ik geen Goedenavond Wolven. Goedenavond. Hey, jullie weten het natuurlijk al donders goed. Vanavond ga je gas geven. En de winnaarsmentaliteit, daar zijn we vanavond naar op zoek. En het winnen zou vanavond heel erg belangrijk zijn. Dan heb ik één ding waar ik me nu al aan erger, is dat iedereen er anders uitziet. Nou, waar ik vandaan kom, dat was dat niet. Dus iedereen heeft of zijn helm op, of zijn petje op. Maar dan gaat in ieder geval eenheid van tenue. Is vanavond heel belangrijk. Dus dat gaat zo meteen direct hersteld worden. Inhouden! We gaan hier nu onze tas uitlijnen, al onze kutsen uitlijnen. Dat is 2 minuten de tijd. Alles is echt perfect. Zet er een bovenop. Ja, stop. Ja, maar die benen komt er tussen. Ja, oké, kijk. 9, 10, 2, 9, 10, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. We zijn vandaag begonnen met de oefening Wolfraam. En daarbij hebben we de jongens fysieke en mentale prikkel gegeven. Om te kijken hoe de groepsdynamiek in elkaar zit en om te kijken hoe de groepscommandanten acteren in de groep. En of ze nog steeds onder zware omstandigheden de leiding pakken en het juiste voorbeeld geven aan de groep. Ja, de plaatsen moeten in totaal 4 minuten vasthouden. Lukt het 4 minuten niet of gaan jullie praten of geluiden maken, gaan we weer opnieuw beginnen. Goed bezig. Hey, die platen terugleggen waar je ze hebt gevonden, netjes op elkaar stapelen. Deze oefeningen zijn belangrijk om de groep snel te trainen op groepsdynamiek. Waarbij de jongens elkaar dus leren kennen. Je kunt elkaar natuurlijk leren kennen in het gebouw of tijdens normale werkzaamheden zoals onderhoud. Maar als je in verzwaarde omstandigheden samen moet werken, dan leer je elkaar echt kennen. En dan weet je ook wat je aan elkaar hebt en wie wat op zware momenten kan doen. De vijand dient u uit te schakelen. U mag niemand fysiek aanraken tenzij u daarvoor duidelijke instructie krijgt. Luister verder naar mijn instructies gedurende de actie als ik die geef. U krijgt 2 patronen, je mag optoppen en je wapen doorladen. Het doel van de oefening van vandaag is niet zozeer om te kijken of alle procedures helemaal 100% zijn. Het zijn artilleristen en geen infanteristen. Maar voornamelijk om te kijken wat is de initiële reactie van de vent, vrouw die hier binnenloopt, die uit zijn comfortzone wordt gehaald en die daarmee dus eigenlijk voor het eerst merkt van goh, hoe reageer ik in sommige situaties. Stop! Wapen neer!
behalve... Hij moet handelen naar de situatie waar hij in terechtkomt. En op het moment dat hij zich opeens in zo'n situatie begeeft, kan hij pas achteraf terugkijken van hoe heb ik gehandeld en hoe zou ik het de volgende keer doen. En dat kan een goede voorbereiding zijn voor een eventuele echte situatie. Hoe ging het? Goed. Is dingen aangelopen? Ja, toen ik die gewonden zag. Maar dat heb ik altijd. En schiet ik in een soort van... oh crap, wat moet ik ook alweer doen? Lekker beetje, bro. Naar de deur. Nou, 2 geraakt. Ja, we doen het niet al te vaak, dit infanteriewerk. Daarom is het natuurlijk leuk dat we 1 of 2 keer in het jaar even een groen weekje pakken. En daar leren we ook natuurlijk heel veel van. Rot lekker op naar de inf dan. Ja, vijand update. Vijand is veel eerder ontplooid dan we dachten. En ze zullen veel eerder gaan aanvallen dan Eetjouw, wie van tevoren bekend was. Wat houdt het in? We gaan nu ontplooien. 1930 wapenkamer, 2030 gaan we vertrekken. We moeten nu wat eerder het bos in dan verwacht. Dus gaan we even aanpassingen doen dat het wel beter zit. Zometeen gaan we het bos in. We hadden erop gepland dat we morgen pas de velden zouden gaan. Echter, de vijand die komt al eerder, dus als ook een verrassing voor de boys. Vandaar gaan we zo meteen het bos in. Anders doe jij hem ook maar 1 terug. Maar ik heb er nog 1 op de mannen en 1 op de wapen. Heb je nog extra munitie in mijn tas? Ja. Even die kabel wegdraaien, anders zit hij absoluut geen gebiedsverkenning doen. We gaan gewoon zorgen dat we in die grendopstelling zitten. Dat we klaarstaan voor de vijand. Dat is nu de opdracht. Dus we hadden geen rekening mee. Gaat het algeheel nog veranderen? Ja. De oefening Wolfram betekent voor mij een fysieke, dan wel mentale prikkel eigenlijk, die we met de groep afleggen. Het is een oefening waarbij we eigenlijk het bos in gaan, met een groep dingen gaan doen. Aanvallen plegen, hinderlagen doen, objectverkenningen, schuttersputjes, alles erbij, loopgraven. Vooral dingen doen met de groep. Ja, deze is dood.
Laatste stuk. Mokken lekker. Kan de mensen weer gelukkig van worden. Lekker chocoladecakeje. We zijn op een moment in een schuilbivak. Ja, het is heel simpel zoals je ziet. We hebben alleen het slaapzakje uitgerold en het wapen voor ons. Bij eventueel contact kunnen wij dan direct omdraaien en dan het wapen pakken en richting de vijand vuren. Een groot bivak duurt te lang om af te breken. Dus vandaar dat het nu simpel alleen een slaapzakje is. Voor deze week leuk. Het is intensief. Dus mentaal word je ook wel geprikkeld. Ja, we hebben leuke acties gedaan. We hebben een overval gepleegd. En ja, tot nu toe vind ik het vind ik wel leuk. Ja, we werden eruit gedrukt eigenlijk door 4 97's en een bult infanterie. Nou, heel veel munitie kunnen maken, heel veel schoten kunnen lossen. Ja, dat was gewoon mooi om te doen. Eerste winning, wij pakken eerst de Fennec. Helemaal visueel! Nee, wij gaan zuiveren. Bono, pak je sectie naar binnen, wij pakken de Fennec. Is de buiten geklapt? Nee, helemaal recht. Is er buiten geklapt? Ja. Ik heb veel gezien deze week. Bloed, zweet en tranen, letterlijk. Alle drie. Maar ja, daar kunnen we ook nog wind en regen wel aan toevoegen, denk ik. Best wel een pittige week, mentaal, voor sommigen ook fysiek. En dan mag er ook gezegd worden dat er gewoon goed is gewerkt. Dus complimenten daarvoor. Een mooie oefening, veel leerwinst, ook voor mij als groepscommandant. Er is heel andere leiding gegeven dan op een houwitser. Verder hebben die kerels ook er wel wat aan gehad. En hier en daar wat fysieke en mentale momentjes. Wel een interessante week. Ik heb inderdaad meerdere keren geroepen, ik ben geen infanterist. Ik ben ook geen infanterist, maar het optreden blijft niet te vaak, maar het blijft wel leuk.